We zijn hier bij buurtschap Wernhout en de ontwerper heb ik hier voor me. En jij bent? Ronald Martens. En je bent flink bezig aan de maquette en het ontwerp eigenlijk tot stand gekomen? Ja, we zijn in begin oktober of eind september eigenlijk al begonnen voor dit jaar met nieuwe ontwerpen. En ja, dat begint met een hele hoop ideeën en ja, die verder uitwerken. En na een paar weken kwam de koekoeksklok voorbij. Ja, en je bent met drie ontwerpers, dus ga je dan met drieën bij elkaar zitten om te zeggen, nou, ik heb dit en ik heb dat? Ja, ja, we denken zelf wel tussendoor, zelf met ideeën komen, zeg maar. Maar dan komen we inderdaad wel een aantal keer bij elkaar, ja, één keer per week ongeveer. En dan, Hoe groot wordt de wagen? Bovenin, van ja, verste punten 19 meter, gewoon de volle lengte. Het hoogste puntje ook gewoon 9 meter, 4,5 breed. Dus we pakken de maximale afmetingen, zeg maar. En wat voor oppervlakte heeft hij? Vanuit de tekening hadden we het ongeveer op 800, 900 kisten geschat. Misschien dat het nu met de maquette dat het meer gaat worden. We hebben best wel meer oppervlakte misschien. Toch een hele oppervlakte, hè? Ja. Komt er nog beweging op de wagen? Ja, ja, zeker. We proberen zoveel mogelijk te laten bewegen. Natuurlijk de wijzers van de klok en de koekoek die uit het huisje komt. Ja, ja. Daarna komt er een speeldoosmuziekje bij, net een echte koekoeksklok. En dan gaan er allerlei poppetjes bewegen en beestjes bewegen. Ja. Ja. Figuranten? Nee, geen figuranten. Geen figuranten. Nee.